Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. De voorzitter van de partij MAN, Yves Koop, heeft gisteren gezegd dat de partij niet zal buigen voor politiek terrorisme. De partij hield gisteren een persconferentie over de vele aanslagen die er zijn geweest op de partij in de afgelopen tijd. Na onder meer aangifte tegen Steven Martina en Kenneth Gijsberta werd deze week geklaagd over het seksuele intimiderende gedrag van parlementariër Eugène Cleopa. Volgens Koop is dat niet terecht en heeft Cleopa zich niet schuldig eraan gemaakt. Wel zei hij het te betreuren dat de partij keer op keer het slachtoffer is van politiek terrorisme, maar volgens hem zal de partij daardoor niet breken en zal de regering, bestaande uit de partijen MAN, PAR en PIN, gewoon doorgaan. Volgens Eugène Cleopa zijn er mensen benaderd om tegen betaling belastende verklaringen over hem af te leggen. Dat zei hij gisteren tijdens de persconferentie van de MAN. Hij betreurt het dat hij nu slachtoffer is geworden van een klacht door Curaçao Nostur. Volgens hem worden mensen gevraagd iets negatiefs over hem te zeggen, maar ontkent hij alle beschuldigingen. Ook zegt hij dat de foto's die op sociale media rondgaan die zogenaamd van hem afkomstig zouden zijn, niet van hem zijn. De politie vraagt aandacht voor een video die gemaakt is afgelopen vrijdagnacht in Cerro Fortuna. Op de video is een restaurant te zien waarbij twee mannen binnenkomen. Eén heeft een pistool en houdt de bezoekers onder schot. Een andere man trekt aan de haren van de dame die achter de kassa zit en eist dat ze het geld aan hem geeft. De video is na een verloop van tijd afgelopen, maar volgens politie is er daarna nog geschoten. De politie vraagt om tips om erachter te komen wie de overvallers zijn. De Curaçaose pers kreeg gisterochtend een rondleiding in de gevangenis, de SDKK. Volgens directeur Euni Floran is het nodig om te laten zien hoe de gevangenis en de barakken eruit zien, omdat er de laatste tijd heel veel over gesproken wordt. Hij gaf ook enkele cijfers, onder meer over het aantal gedetineerde vreemdelingen. Dat is in de afgelopen jaren flink opgelopen. Verder was in 2018 bijna 80% van de gedetineerde vreemdelingen afkomstig uit Venezuela. De pers kreeg ook te horen dat de gemiddelde kosten van een ongedocumenteerde vreemdeling 350 gulden per dag bedraagt. Dat is ook inbegrepen de kosten voor bewaarders, eten en andere zaken. Een oplettende burger en fanatiek lezer van de Extra stuurde gisteren foto's van een omgevallen lantaarnpaal bij de Waaigat. Ook is op andere foto's te zien dat de lantaarnpalen flink verroest zijn en dat het gevaar bestaat dat er meer lantaarnpalen om zullen vallen. Met alle gevolgen van dien. De lezer roept de autoriteiten op om iets te doen aan deze gevaarlijke situatie. De Arubaanse minister-president Evelien Wever-Kroes kijkt terug op een geslaagd bezoek aan Amerika dat ze eerder deze week deed samen met Eugène Ruggenaat. Maar haar ogen zijn nu gericht op een aanstaand bezoek aan Nederland. Volgens haar zal ze daar gesprekken hebben met onder meer premier Rutte en staatssecretaris Knops en met vertegenwoordigers van de Eerste en Tweede Kamer. Voor Aruba zijn er 3 punten heel belangrijk. De ontwikkelingen in Venezuela, integriteit en publieke financiën. Ze hoopt in Nederland meer begrip te krijgen voor de verstrekkende gevolgen die de crisis in Venezuela ook voor Aruba heeft. In Venezuela is gisteren een derde Chinese vliegtuig met humanitaire hulp aangekomen. Dat heeft de regering in Caracas aangekondigd. Het vliegtuig heeft aan boord 64 ton medicijnen en andere medische benodigdheden. Het materiaal is bestemd voor de Venezolaanse openbare ziekenhuizen. Door de zware economische crisis waarin het land zich bevindt is er onder meer een ernstig tekort aan medische hulp. Op 29 maart kwam een eerste vliegtuig uit China aan met 65 ton humanitaire hulp. Maandag volgde een tweede met 71 ton aan materiaal. Binnen 2 weken volgt nog een 4e vlucht. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.